komt helemaal geen toevoer voor water deze kant op. En nou heb je een probleem, want nu komt alles droog te staan hier in dit gebied van Friesland. En van de visclub zit die in dit wetter? Nou, die zijn via de visvijver, toen wij aan het schoonmaken zijn geweest, is die stuwers gesprongen, omdat er niks voorgezet is. En toen zijn er heel veel vissen ontsnapt en die zwemmen dus hier in het kanaal, zeg maar. En nou blijkt dus dat gisteren heel veel dode vissen eruit gehaald is, helaas. Ja, dat doet je wel zeer, denk ik. Ja, dat doet mij heel erg zeer. Ik ben echt een visvriend, zeg maar. En wat moet je hier aan doen? We hebben bezocht om een sleuf te graven van 20 meter lang en een 60 centimeter diep. Om als een soort waterbuffer voor de vis deel te lezen, zodat de vis de diepte opziet, daar zien giet en hopelijk de visvereniging de vis ook wat makkelijker vangen kan om naar het diepe de water te brengen. In de juiste zien dat er wat klemde. En toen kwam er wat rare geluiden uit. Toen belde de bedrijf achter, dan kist ik even loskomen te zien. Dat dan hebben we eerst even een noodvoorziening maken om wat rond te maken en dat soort dingen. En dan hebben we nog even het laatste restant even voor te sliepen en dan mag hij er wel wat schenken of het zimmer.